Als ik zeg Jelle B, dan tinkst je vast aan dit. Ja, la, la. Yeah! Maar sinds oorlog hier is het beeld wel wat verloren. Maar wat doet deze Frieske zanger nou dan precies? Ik sta hier in een basisschool, dus misschien haast wel een idee. We zullen eens even zien hoe het in de klas liekt. Toch wel. Wat Maarten gaat dit. Fietsen doet hij op de home trainer en hardlopen doet hij op een... Van Frieske zanger naar meester, van waar deze carrière switch? Nou, dat ziet altijd al aan in mijn hollen. Ik heb vroeger werken voor de Open Strijd, de muziekschool hier in Dokkum. En wat vond ik dan eigenlijk het leukst? Ik bij mezelf toen dacht van, nou, ik wil net meer jongen, of ik wil eigenlijk van net meer jongen als Jelle B. Ik denk, ja, wat vond ik nou het mooist? Ja, en dan kwam ik altijd weer om op die muzieklessen die ik toen joeg. En ja, dat vond ik gewoon fantastisch. En dan denk ik van, ja, had ik nou echt iets, wat wil ik echt? Nou ja, voor de klas. En wat maakt het zo leuk om voor de klas te staan? Nou ja, als je maar eens even om die hinnen hier in deze klas, deze bandjes. Gio. Gio is de leukste. Ja, mag ik nog meer zeggen? Dit is gewoon super, hè? De band van groep 4 van de Burgerschool in Dokkum ben ik tiergeblied met meester Jelle. Wel heel goed lesgeven. Hij is net zo streng en hij kan wel goed lesje aan, vind ik. Ik vind hem heel erg behulpzaam als ik iets niet snap. Dan helpt hij ook meestal en legt hij het wel goed uit. Even terug naar die zangcarrière. Hoe is ze nou op waarom? Ja, ik heb 15 jaar non-stop zong. Ieder weekend, iedere vakantie, iedere feestdag. En ja, ik ben er gewoon hartstikke trots op. En wat ik daar al die dienen heb. Ja, ik zei zo als boeren kinkel, mooie gitaar, de hele wereld om roen. En altijd plezier, zo'n mooie dingen, jongen. Ja, daar kijk ik alleen maar grutskop wezen. En dus nou ik nog wel wat met muziek. Ik ben dan stopt als Jelle B, maar ik ben natuurlijk gewoon een muzikant, een meester. En muziek is together met dit of sporten, vind ik dat van de mooiste dingen ja, in mijn leven. Dus thuis zong ik een hoop. Misschien nog wel meer dan dat ik die als muzikant. Want wat is precies in de klas? Ja, hoe komt die muzikale carrière terug in de klas? Ik ben wel een hele strenge meester, mag ik eerlijk zeggen. Dus muziek, dat doe ik helemaal niks mooi. Nee, dat is onzin natuurlijk. Oké. Dat is natuurlijk een beetje. Dat is natuurlijk een beetje een leugentje, want ik voor de klas is muziekmaatje gewoon hartstikke leuk. Ik zit zelf op school, dus op mijn stage mag ik graag, als ik dan een les betinken mooi, mag ik graag even daar een muziekje bij betinken. Ben onthouden dingen, ik makkelijker met muziek en vind het gewoon machtig mooi om te doen. Dus een taalles in het Fries is leuk, maar ik rek je in mijn muziek. Of soms neem ik de gitaar even mooi en dan zie ik de band een verskuurt die we dan misschien al even zongen. Dus ja, dat bleef altijd. Ja, het is gewoon te gek om te doen. Een toppenmeester. Ja, top. Gewoon, ja.